gezellig dat jullie kijken naar Fanparks. Mijn naam is Fenne. In deze aflevering gaan wij het hebben over de geschiedenis van Bellewaardepark. En in deze aflevering is er niet één iemand te gast, maar liefst twee. Welkom Sanne en Jens. Zou je jezelf even kunnen voorstellen voor degenen die jullie nog niet kennen? Hallo, mijn naam is Sanne en ik was ook in de vorige aflevering te gast. En mijn naam is Jens en ik heb het YouTube-kanaal, de Belgium Games. Bellewaardepark is een pret- en dierenpark bij Ieper, gelegen in de Belgische provincie West-Vlaanderen. Het park is in handen van de Franse Compagnie des Alpes, waar de Walibi Park ook deel van uitmaken. Bellewaarde telt in totaal 54 hectare grond en is vooral beroemd om zijn vele dieren en aandacht voor thematisering. De mascotte van het park is een leeuw, verkleed als koning, kortweg Koning Leeuw genoemd. Bellewaardepark is een park met ongeveer 37 attracties en een groot waterpark. Het park telt in totaal 37 attracties en 4 achtbanen. Van safaripark tot attractiepark. In oktober 1967 overleed Albert Florizone. Zijn echtgenote en 3 kinderen namen het management over. Bellewaarde veranderde grondig van uitzicht. In 1969 opende minister Bruyne de wandelsafari, waar bezoekers konden wandelen tussen de dieren in vrijheid. Het park kreeg een eerste naamsverandering. Vanaf dat moment ging het park door het leven als Safari Bellewaarde. Ook werd er in 1969 een showolifant aangekocht, genaamd Moni. Moni was een vrouwelijke Aziatische olifant. Hij werd geboren in 1933 in de zoo van Hamburg. Samen met verzorger Pierre bracht ze dagelijks spektakel voor de bezoekers. Duizenden kinderen mochten genieten van een ritje op de rug van deze sympathieke olifant. In 1998 is Moni gestorven. Ze is 65 jaar geworden. Dat maakt haar een van de oudst geworden olifanten in gevangenschap in Europa. Het park heeft nog altijd een bijzondere attractie staan, El Volador. El Volador is de allereerste top op tower, waardoor Bellewaarde na de Boomerang een nieuwe wereldpremier in huis haalde. Deze 20 meter hoge toren is geleverd door de Duitse attractiebouwer Huss Park Attractions. De een na nieuwste aanwinst is Wakala. Wakala is een stalen achtbaan van het type Family Coaster, gebouwd door Gerstlauer Amusement Rides. Met een baanlengte van 660 meter en klimt daarmee tot een hoogte van 21 meter. In de afdaling bereiken bezoekers een topsnelheid van 50 km per uur. De achtbaan verrast met 2 lifthills, waarvan eentje met versnelling en 1 achteruitgedeelte. De naam Wakala is een verwijzing naar een oude legende van Canadese Indianen, die behoren tot de Kwakiutl-stammen. Ook dit jaar opende Bellewaarde een nieuw gebied, genaamd Mundo Amazonia. En Jens, jij bent er geweest. Kun jij er misschien iets meer over vertellen? Tuurlijk Fenne. Het is eigenlijk een nieuwe zone waar dat je niet alleen een nieuwe spectaculaire waterattractie Amazonia kunt vinden, maar ook nog een hoop andere attracties, zoals een nieuwe kiddie coaster Brazilian Buggies, ook nog mini-boomstammetjes Rio do Cacao en trouwens de oude die zijn hernoemd naar Rio do Café. Maar ook een nieuw horecapunt Tropical Takeaway, een nieuwe souvenirshop Samba Souvenirs en dat alles in een nieuwe omgeving met wat tropische bomen en planten dat ongeveer 21 miljoen euro heeft gekost. Brazilian Buggies is een kidscoaster van Zamperla. Er staat hier ook een kevertje van Volkswagen ter ere van de oude achtbaan. Vanaf 95 centimeter kunnen de kinderen er al in en de lengte van de baan is 92 meter. De nieuwe boomstammen, Rio do Cacao, ook van Zamperla, voor de allerkleinste gaat een soort van haventje zijn waar dat ze cacao gaan vervoeren. En de oude boomstammen zullen dus koffie gaan vervoeren. Tropical Takeaway, het nieuwe horecapunt, daar hebben ze empanadas die super lekker zijn, nachos en tacos die ook nog meer op het menu staan. Samba Souvenirs, een leuke nieuwe souvenirwinkel met fijne spulletjes. En dan heb je natuurlijk Amazonia, de nieuwe waterattractie, een Intamin Spinning Rapids. Het is een rond bootje van 8 personen, ze hebben er zo'n 14-tal, waarbij dat je een tweetal keer naar de hoogte zal gebracht worden van 18 en 19 meter.
Bij het eerste gedeelte is het zo'n 100-tal meter dat je een glijbaanachtig doet. En heel speciaal is ook nog natuurlijk de tweede verticale lift. En ook wat heel speciaal is, dat is nadat je de verticale lift hebt gehad, kom je terecht in een gigantische halfpipe. En wat nog speciaal is, dat is op het einde waar je een vrije val maakt van 5 meter naar onder met een hoop effecten. En dan kom je terug in het instapstation, waar het verlaten mijngebouw is, waar dat ze vroeger zochten naar smaragden. Kun je iets vertellen over het toffe dropsysteem? Ja, dat is iets heel speciaal. Je zit dus in je bootje zelf en je denkt dat je op het einde bent van je rit, maar dan is het totaal nog niet gedaan. Opeens ga je echt 5 meter naar onder en ook terug naar boven. En het is eigenlijk dat je in de mijnschacht zit van eigenlijk dat hele mijngebouw. En daarvoor is het eigenlijk op gebaseerd. Het is een speciale ervaring en het is ook iets werelduniek aan dit type attractie. Weet jij wat er op deze plek gestaan heeft, Jens? Was dat een attractie of? Jazeker, Sanne. Hier stond een achtbaan, de Keverbaan. Een kinderachtbaantje van Zierer dat in 1981 was opengegaan en het heeft er gestaan tot 2022. Het was eigenlijk een baantje dat ging zo rond de 36 km per uur en was rond de 360 meter lang. Maar dat was niet het enige wat je hier kon terugvinden. Ook had je hier een klein shopje met leuke spulletjes en ook nog verschillende dieren, zoals bisons, die kon je hier ook vinden. En ook een kleine arcadehal en ook nog een plekje om te gaan eten. Leuk om te vertellen is, ik ben zelf geboren in Brazilië, in Porto Alegre om precies te zijn. En de Amazonia's is het grootste gebied van de 26 deelstaten van Brazilië. De staat met de standaard afkorting AM heeft een oppervlakte van ongeveer 1.559.159 vierkante kilometer. Jens, ik wil jou enorm bedanken dat je te gast wilde zijn. Oh, bedankt Fenne, voor de uitnodiging ook. En het was inderdaad enorm gezellig om dit een keertje samen te doen. En Sanne, uiteraard ook weer. Ja, ook bedankt Fenne dat ik weer mocht meedoen. Ik vond het erg gezellig zo met ons drieën. Misschien tot de volgende keer. Ik hoop dat jullie dit een leuke video vonden. Vergeet niet te liken, te abonneren, op het belletje te drukken en een leuke comment achter te laten. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei doei! Een kleine disclaimer. Op het moment dat deze aflevering live is Amazonia de Rapid River officieel geopend. Dat is gebeurd op 20 april 2024